ces montagnes, il n'y a pas de chemin. Il y a des sentiers où seuls les hommes ne peuvent aller qu'à pied et où seulement des mulets, même pas des chevaux, des mulets y avaient accès. Donc, pour y arriver avec la nourriture, c'était très très difficile. Pour y arriver avec le ravitaillement, donc. Pour y arriver avec les munitions, c'était très difficile. Il pleuvait sans interruption. Nuit et jour. Nuit et jour, sans interruption. J'ai dormi dans des trous d'eau, où l'eau est à 5-10 cm. Et où nous pouvions allumer un tout petit feu, un feu de cendre, pour pouvoir un peu nous réchauffer. Nous étions couverts de poux, mangés par les poux. Et qu'est-ce que vous mangez lorsque donc le ravitaillement ne parvenait pas? Nous avons mangé des glands, nous avons mangé des racines. Nous recevions une quantité minimum, une quantité de pain minimum, une tranche de saucisson, pas de beurre. Donc des racines, vous dites? Tout ce qui était mangeable. Tout ce qui était mangeable, des racines, de l'herbe, des glands. C'était extrêmement dur au point de vue physique. Je pense qu'au point de vue physique, c'était la période la plus dure. Zijn ook vele gekwetsten geweest kon men die wel tijdig weghalen van waar ze gevallen waren. Nee, er zijn er veel van overleden. En s'nachts de Russische gevangenen die bij ons wonen, enigste gevangenen dat men houden als knechten dus, die mochten dan groven en die hebben dan een keer groven gemokt voor mijn infirmerie. En dan heb ik door die natuurlijk groven op voorhand gemokt. En door de hele dag geworden door 2 groven open. En dat was een zicht dat ik absoluut niet kon verdrogen. Hè, want ik dacht een keer door monsternacht ook zelf in. Dus dat kost ik hier. En ik heb gezegd voor de volgende dag dat ze geen groven te veel moesten maken. Hè. Dat ze maar juist moesten maken voor de lijken te begroven en geen op avans. Hè. Laten we het nu even over uw werk hebben daar als dokter. U was er naartoe getrokken, zegt u, om het een en ander bij te leren. Ja. Nu, ik vermoed dat jij het een en het ander hebt bijgeleerd. Hè? Ja, ik heb daar niet veel bijgeleerd en ik heb van alle dingen bijgeleerd, maar niet op mijn doktersgebied. Hè. Aha. En ik heb natuurlijk geleerd dat de mensen gemakkelijk elkaar afschieten. Hè. Dat is nog 2 maanden die van die katholieke scholen gaan en nog 2 maanden schieten die iedereen af die voor hulde loopt. Hè. Dat is absoluut niet in orde toe. Dus dat je die moet kalmeren, dat heb ik geleerd. Ja, maar ik heb gevonden dat de oorlog dat helemaal stom was. Hè. Dat hier allerlei doen is en veel kapot maken. Absoluut voor niks mandalen. Hè. Want dat deed voor niks. Hè. We hebben ook kapot geschoten, net van dorpen, hele dorpen. Allemaal vermoederd en dat deed toch voor niks. Hè. Die raffiniert getarnten Erdbunker der Sowjets sind kaum zu erkennen. Immer dichter arbeitet sich der Stoßtrupp an den Bunker heran. Jetzt kann auch der Flammenwerfer eingreifen und die Sowjets ausräuchern. Heeft zich dat nog zo voorgedaan in sommige situaties, dat je voor je ogen beelden ziet van zaken die je niet vergeten kunt? Ja, van die jongen die in zijn keel geschoten was, hè, en die ik in mijn armen gehouden heb, totdat de brandkastdienst gekomen zijn om mijn best te doen. Die heb ik nooit meer teruggezien. Hij is erin gebleven? Ik heb hem niet meer teruggezien. En hij was door zijn keel geschoten? Door zijn keel geschoten, op 300 meters van mij. En je denkt er nog aan terug? Ja. Ja, drinken, ja. Op tijd, als ik erop denk, dan drink ik, hè. Dan drink ik. Drink je dan veel? Ja, ja. Ik kan dan niet over kroppen. Dat ik zelf er nog uitgekomen ben. Dat ik daar ook zelf niet gelegen heb. Gelijk die andere jongens. Die daar gesneuveld zijn. En daar denk ik te veel aan.